taart bij loonbouwmachineproducent Wivo Anema in Verwerd. Het bedrijf waard vreed op de dag van de ondernemer in het Sintje zet troch MKB Nederland. Een delegatie met onder oren deputaire Friso Douwstra Kamdel. Maar er wie nog een reden voor feest. Wivo Anema besteedt 60 jaar. 60 jaar alleen het mijn paak dit bedrijf oprichten. Die wie destijds fruitteler. Die hier werden we op plak waar we nou staan appelbiem. Mijn paak heet Wietse en mijn huid heet Fokke. Dus die twee voornaam hebben ze de merknaam Wivo van maken. Na de taart gie de hege bezite het bedrijf in. Directeur Wietse Anema joeg haar een persoonlijke roenleiding. Benamen de deputaire hier een soort vragen over het bedrijf. Ik heb het idee dat hij het heel interessant vond wat wij hier al je doen in Verwerd. Het is natuurlijk een relatief onbekend bedrijf, omdat wij in een Lietse niche-markt opereren, voornamelijk in de akkerbouw. De delegatie kwam van alles te weten over Wivo Anema. En net alleen nog de deputaire wie onder de indruk van het rieden en varen bij het bedrijf. Namens Metaalunie ben we hartstikke trots op een bedrijf in deze regio, wat voor goede werkgelegenheid zorgt. Dit bedrijf had een hele mooie connectie met het gebied, zowel in de landbouw actief als ook in de maakindustrie. Wietse Anema kon uitentrog vertellen over de gang van zaken bij het familiebedrijf. Uit zijn verhaal spruts vooral grutkens. Het is natuurlijk hartstikke mooi om als derde generatie dat voor te zetten en om bij te dragen en verder te bouwen. En wie weet dat ik het dan over een aantal jaren weer verder jan ken onder de volgende generatie.